grotere kar. Ja, dat is wel heel toevallig. Er komen daar een paar dingen bij elkaar. Want donderdag hadden we hier repetitie. En toen kreeg Merel een appje binnen met een foto van de nieuwe auto. En weet je wat ze verzuchtte? Hij is rood en wat een patsenbak. Een rode, wat is het? Een Audi? BMW. Ja, en dan type? 3. Ja. Nou hier, BMW 3 jongens. En dan een rode. Ben je gewend? Ben je een beetje gewend? Wat doe ik je aan? Ja, nee, niks. Dit. De waarheid. Ja, je zoekt. Gordijn is weer dicht. Goed. We gaan naar de cliffhanger. Dat is leuk, hè? Want we zitten natuurlijk allemaal op één moment te wachten. En dat was 30 april 2001. Dat Beatrix in het... Oh, daar gaat het scherm weer. Ja, oh, wat bent u goed in aanwijzingen geven. Nog meer? Helemaal goed. 2001, 30 maart, in een rechtstreekse uitzending maakte koningin Beatrix bekend de verloving met de Argentijnse Maxima Zorreguieta. Dat is nog voordat ze Willem kende. Mooie vriend, ja, sowieso een prachtige dame, maar hier nog een hele frisse blom. Ja, straks gaan we natuurlijk diep in met alles wat er dan daarna gaat gebeuren. Maar dan komen we naar de pauze. Maar we sluiten voor de pauze nog even. Jongen, dit is een... ja, het gordijn, ik weet niet. Hij is heel open, ja. Hou er erin, hoort erbij. Leuk, dit is ook mooi. Nou, op gezellig die pauze in te gaan, zingen we met z'n allen. En het koor zit natuurlijk ook. Er zijn natuurlijk heel veel liedjes. Waar Willem in naar in voorkomt. En we gaan een hele gezellige Willem medley zingen. Hey. Dit is voor mij, ja, ik zit met allemaal briefjes en PowerPoint. Ja, ik ga even terug. Leuk, hè? Ja. Dit is Maxima. Wat gebeurde in 1999 in de Sevilla? Ze waren beide uitgenodigd door gemeenschappelijke vrienden. En op dat feest was dus Maxima. Dat is wel even leuk, dat is nog wel een leuke anekdote. Maxima was gevraagd door de gastvrouw om foto's te maken op het feest. Al vrij snel maakte ze een foto van een grote blonde jongen. Hij reageert als een wesp gestoken bij het zien van een woedende blik, maakt Maxima zich uit de voeten en vraagt aan haar vrienden, wie is dat chagrijn? Ja. Nou, al gauw kwam hij erachter dat ze deel uitmaakt van het gezelschap. En later op de avond dansen ze samen, ze houden elkaar vast. Willem-Alexander improviseert voor de grap een tango. Hij was meteen om. Het duurde met Maxima nog eventjes, het duurde wat langer. Interessant ook even, want er wordt nog alles verondersteld dat de interesse van vrouwen vooral te maken hadden met zijn titel. Dat is niet zo. Kijk eens, wat een knappe. Ja, nee, ja. Is niet echt, hij heeft nooit deze kaartjes. Photoshop. Nee, maar dat gaat voorbij aan, want hij heeft een heel groot wapen waar hij elke vrouw mee om zijn vinger wint. En dat is zijn humor. Hij heeft een ijzersterk gevoel voor humor en hij heeft volgens een betrouwbare bron Maxima blijvend aan zich weten te binden door zijn superdroge Leidse grap. Nou, of hij heel poëtisch kon zijn, dat is inderdaad een vraag. Die grap had hij dan, maar dat poëtische, dat laten we maar even midden. Waarschijnlijk kwam hij niet heel veel verder, dan hebben we nu dat bruggetje naar het volgende. Waarschijnlijk kwam hij nooit veel verder dan dat afgezaagde zinnetje. En dat gaat ook over jullie zin. Nou, we zijn er weer. Thank you.
zelf.